21 januari 2012 de Trostzetters FM in actie voor Stichting Townships SA. Toen die tijd stond, als je een buur voorbij stond, en je deed of je niet zag. Waar gaan we heen, hè? We gaan naar de Trostzetters FM. En dat hoort in? Dat houdt in dat voor u geld vergarien, voor uw stichting Townships SA. En wij sturen het hele jaar terug spullen naar mensen in Zuid-Afrika in de townships die totaal niks hebben. Bijzonder goedenavond, luisteraars en amateurs. Ben je me even aanstemd hier op het signaaltje van de Trostzetters FM hier. En dat alles even met de tv erbij op dit moment. Ja, Omroep Friesland, hè. Ik zou zeggen, luister nog even gezellig met hier. En het is hier weer beren gezellig in de studio. En we zijn te beluisteren op de 106.9 natuurlijk. En dat alles in rondstralend en stereo geluid, hè. Dit zijn de Trostzetters FM in actie voor Stichting Townships SA. Donaties ten name van Trostzetters FM naar het nummer 1193823226. Wij proberen alles op alles geld in te zamelen voor het goede doel. Want meesten kennen belly, die kennen fysiekjes onvregen. Ja, dan komen ze live in de uitsturing. Dat heb ik nog. Ja, en, ik ga eigenlijk een beetje de hele dag terug. Ik ben uiteraard afgestemd op het signaal van de Trostzetters FM. In actie voor Stichting Townships SA. Meesten kennen dus ook nog deze tijdelijke studio tak om als ze dat willen. Ja, iedereen is welkom. Het maakt niks uit om welke tijd het stip. Ik is het midden in de nacht. Is die rond nota wat droog? Nou ja, het kan beter. Het kan beter. Dus de mensen binnen van, nou, ik wil hier gewoon even komen. Nou, bier net het jaar, flesje bier 51. Nou, dat is net jaar, want En het heeft voor het goede doel? het is voor het goede doel. Ja. Nou, mooi kinderen krijgen. Ja? Wij zijn begonnen van 14 januari tot 21 januari. En 21 januari is het dus de laatste dag van de jongens. En dan is het feit gebeurd of wat. Zijn, ja. We gaan naar Ajax AZ in de Amsterdam Arena. Omdat dat de vorige keer weer al was. Ben je mooi voor Ajax? Wat zit erop? Ja, net iedereen. Ja. Nee? Ik ben ook gewoon fan. Ja, ik ben voor Ajax fan. Ik ook. Ik ook Ajax. Oh, ja. Maar ik hoef alleen maar te weten wat hierop zit. Wat zou het? Ik kan het leuk wat hierop zit. Nee. Nee, ik net. Want hoe is dat moeilijk kan? Wordt dat leuk? Wat denk je? Denk ik wel. Wat verwacht je van de wedstrijd? Van de daar springen, maar ik denk wel dat ze, ja, ik denk wel dat ze winnen. Ik hoop dat Dennis. Daar is er een goed gevoel bij. Rustig Daar is er een goed gevoel bij. Jawel. Oké. Maar we kunnen steeds wat hierop zit. Maar het is. Maar het is toch volle beter vind je hem als je hem zo'n beetje gewoon een squad gaat in? Nee. Maar je, Het is een hartstikke vol leuk. ja, maar je moet het al leren rekken, scrollen. Dat is voetballen. Dat is rotzooi. En je moet wel weer in. Oké. Misschien. En wat heb je hem voor de rest nog al je mooi? Ajax shirt, Ajax sjaal. Zo, dus dat is fanatiek. Ja. Oké. Fanatieke supporter. Ja. Ik ga een Ajax shirt om, ja. Oh ja. Ik ga een Ajax jas mee en sjaalbroek en die had bij mij. Oké. En heb ik al je snoep mooi? Ja.
En hij had een appel. De helft. En dan komt ik al je muziek. Een van de Voice, ik weet niet meer hoe die heet. En kinderen van... Oké. Ja, die. En ook Markenbach. Ja. En kinderen voor kinderen. Oké. Dat is wel leuk. Dus het werd een feestje, hoor. Sorry. Nee. Sorry. En je moet wel een beetje gedragen in het stadion straks, hè? Ja. De boel net vernielen. We doen iets best. Wist je nog al wat er op het spandoek staat? Nee. Nou, lees eens voor. Kom hier eens in. Weet ik veel. Ik weet niet wat erop zit, nee. Ga je vaststaan. Geen idee. AZ, Ajax, team uit het E-team, Utsumar, zit hier. Het E-team. Als je stapt,